De veestapel moet aannemen, maar daar binnen we het net alweer maar eens. De bereikbaarheid in Friesland neemt A en ik daar binnen we het net alweer maar eens. En het tal wolven neemt juist weer ta en ik daar binnen we het net alweer maar eens. De Frieske Wieken, my Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit weer de Frieske Wieken en dit binnen mijn gasten. Zij is antropoloog, schreeuwer, theater en podcastmaker. De toezenpoort van Moddergat aan de Goortske Breedland. Welkom. Voor de volgende stelling. De Haagse politiek had heel geen eigen van de bereikbaarheid van Friesland. Nou, Mike, ik zei ze net heel dal mee eens. Maar ik echt ja Maar of het nee. ja of nee is en een mooiste letter op waar we omkomen. Oké, dan kom ik er letter op waarom. Daar beroep ik me nou al op. Oké. Xander van der Wulp die houdt op als politiek verslagjouwer bij de NOS. En dus meidje wij u zwargen. Maar laat het duidelijk wezen. Die voor u is net de cape, Onno Valkena. Onno Verdijk, de volgende stelling. Femke Wiesma doet haar best. Maar ze maakt er echt een bende van. Femke had het net makkelijk. Oh, komt alweer die nuance. Oh jee, Onno. Dan mag het ja of nee sissen. Doe me nou plezier, ja of nee? Het is correct wat de kwart de bocht. In de eigen van links maakt het ze er een bende van. Oké. Dan mag het nog komen bij een politicus. Nou, deze politicus, die wil eens in zijn Cambuur-shirt komen, Joert. Maar dat mocht net van Arno Brok. Deputaire van de ChristenUnie, Matthijs de Vries. Voor is nou in Holle. Ja. Klopt net helemaal. Nee. Nee. Maar je moet er wel kiezen. Henk de Jong of Mirjam Bikker? Ja, dat kies ik natuurlijk. Beide winnen fantastisch. Maar het doel van dit programma is over het water dat je op kiezen moet. Ja, dan kies ik voor één keer gewoon van Mirjam Bikker. Want die vrouw die doet het echt heel erg goed. Hij kiest van Mirjam Bikker in plaats van Henk de Jong. Dit weer mijn gasten en dit weer de Arroene Frieske Wieken. De zwargen om de wolf in de Stellingwerven nemen ta. Bij een commissiekierkomst in Stellingwerf liet de boeren en burgers aan zwargen jaren hoe de oerlijst die het best in de regio veroorzaakt. Ze durven hun kinderen niet meer alleen op de fiets naar school te laten gaan. Je wordt er moedeloos van om je dieren zo machteloos te zien liggen. De werkzaamheden onder de haardik tussen Koudem en Warkum binnen uiteenset. De dik is volslijn dicht en verkeer wordt door balk en snits laat. Het werk aan het stuk tussen Koudem en Warkum is in maaie kleer. Bouwwerk van cultuurmanifestatie Arcadia Kinderkommen. De Ljouwte gemeente hier had instemd. Het is gewoon spietig dat dat zo lang wordt en dat we gewoon een paar weken vertraging op Roen hebben. We hebben nog net zo heel erg lang meer en er moet echt een flinke bouwdel zetten worden, dus dat is best spannend. Burgemeester Marga Waanders had Vottendaallijks op als burgemeester van de gemeente Waardhoeken. De burgemeester is ongeneeslijk ziek. Waanders neemt het in de verklaring een zwier besluit, maar ze wil de tijd die ze nog had besteed je thuis. Bewoners van Schiermonnikoog binnen net blied maar de stroomkabel die toen door het Arnhem terugkomen mat. Ik vind dat ze er gewoon af moeten blijven. Het hele idee vind ik al zo waanzinnig. Ze moeten er echt met hun poten van afblijven. Ik ben er bijna geboren, ik ben hier opgegroeid. Sodemiet erop. Tjoh. Dat is nou duidelijke taal. Dat verwachten wij dus hier aan tafel. Dat duidelijk wijzen. Dat kun je wel lid. Dat kun je wel van je verwacht je toch? Zeker. Ja, natuurlijk. Oké. Ik stel altijd dezelfde vraag. On je hem altijd elke week aan de Goortske Breedland. Mooi dat ik voor de eerste keer in de Frieske Wieken bist. Ja, leuk. Wat voor cijfer jou stou deze week en waarom? Ik jou deze week denk ik wel een 8. Op persoonlijk front gaat het in elk geval heel goed. We hebben al je jedders in de familie en de tredde druk van mijn boek waar het aankundigen. En dat nog in de boekenwieken. Dus van mezelf iets wel aardig positief. Maar als dan inderdaad het nice er weer bij pakt, dan denk ik wel van, goh, waar gaat het al je heen? Oh. En ja, ik vreeg me dan heel de tijd, is het nou echt iets bepaald dat we heel de tijd minder nice zeggen? Of is dit gewoon iets wat al decennia lang is, maar komt het dus nou al meer in de meter? Dus ja, dan Dus wel minder nice? Nou, Dus just meer min nice? Min nice, ja. Ik probeer die eigenlijk juist wel meer op een hichte te blijven, omdat ik zo hut get. En ik merk ook wel, nou ik een liedje jonkje van 8 maanden had, dat ik ook wel zo nou wat onder een stien libje. Dus ik probeer die wel hier en daar contact te houden met de boetenbrood. Ja, en dat is dan net altijd positief. Dus maar goed dat we die hier u nodig hebben. Ja, fijn. Ja, heel goed. En Onno die aansteven bijpraten. Precies, daar wacht je op. Wie we al bij begonnen. Ja, daarom. Keurig. Hoe dien we die cijfer, Onno? En hoe wie die Mieke? Ja, dan jou ook de week een zo'n en heel. Ja. Dat is dus wel een positief cijfer. Maar ja, er is ik nice dat wel heel wat zwaarlijk is. Dat denk ik bij gelijks hoe de positie van Nederland in Europa. Dus heel Europa is het eens van Myanmar
moeten we ons verdedigen en sterker steken. Want ja, we kennen het meer op Amerika vertrouwen. En er is oorlog. 20 landen willen het Iers. En dan is er Ierland, die wil het intern het Iers. Die wil ik weer rondfluiten toch een tweede kemer. Scammers die daar een beetje voor? Nou ja, we binnen Hongarije voorbij. Want Hongarije nog maar. We hadden altijd kritiek op Hongarije. Maar we doen het net volle beter. We zijn slimmer dan Hongarije. En toch een 8. Nou ja, zonneheel. Zo'n heel wietje. Mooi waar. Kinjo, Matthijs de Vries, dat nog toepen? Nou, ik denk, ik maak je er wel een 8 van. Maar dat komt voornamelijk toch een lieds primeurtje. Dat is heel mooi nice. Wacht even, hebben we hier een primeur ontdaan? Een liedse primeur. Ja, we winnen er ontdaan. Maar het eerste jeugdlipaai van Friesland is van de beetje Foen. Ja. Toch een heel mooi jonkje, want die verliezen hier ook al Foen. En dat is heel mooi. Dus morgen betiert gaan wij dat mij ook al vieren. Dus dat is heel mooi. En aan de andere kant hebben we deze week gewoon toch wel heel nice hoorn. Marga Waanders. Ja. Dat is gewoon, dat is echt heel erg. Dus ja, alles bij elkaar is het toch wel een weekend met mixed feelings. Ja, dat is Marga Waanders is de burgemeester van de Waardhoeken. Zullen we het letter in het programma ik nog eventjes over hebben. Maar goed, Nootjo, hier toch zitten. Matthijs de Vries, deputaire van de ChristenUnie. Matten we even wat zaken kwatro nemen. Want wij van de Frieske Wieken maken u wel een beetje zwaar gaan, Jo. Oh. We gaan namelijk even zoeken naar wat jou in jouw portefeuille hebt als deputaire. Ja. We beginnen met punt 1. Dat is het waard. Nou, we wennen binnen lulk over een stroomkabel, over de minne toegankelijkheid van de eilanden en de veertjes. Dat is 1. 2. Infrastructuur, haast alle bregen binnen stikken en steen op Eastwat, en tunnels dogen net en meestal maar 4 omrieden. Treien Iepen Bieven 4. Q-bus is een drama. Bussen komen net op die en de Lely-lijnen die komt er toch nooit. Natuur is punt 4. Boeren komen om in de stront en de stikstof en de wolf vermoordt al uw bisten. Kortom, Matthijs Vries. Matje, ik zwargen. Nee, ik zie het wel als een hele grote uitdaging. Dat is mijn mening daarover. Ja, we gaan een soort opjeftes. En dat weten wij ook. En dat doen wij ons best voor als college om daarmee aan de slag te gaan. En ja, er binnen een soort problemen. Nou, het eerste, het waard. Daar hebben wij natuurlijk wel zwaar genoeg. Wij weten ook, en ben we ook wel gruts op dat die midverkenning om te zien van hoe de verkenning. Dat is een meerjarenverkenning. Mijn heel duur woord is dat het. Maar voor iedereen die denkt, wat is dat? Een grut officieel onderzoek van hoe moeten we in de toekomst varen naar het Ameloon. Ja. Daar gaan we mee aan de slag. Dat gaat nou echt wel los. En ik denk dat dat heel wichtig is, ook voor de Brickmans van Ameloon. Ja, de wennestig bij het waard in Moddergat. Was je vrolijk van dit nice? Ja, maar ik kijk wel steeds, dit weer kan wel lang in de pijpleiding, om het zo maar even passend te zeggen. Tenminste, dit is natuurlijk iets wat al jaren speelt. Dus ik ben heel benieuwd wat er dan uiteindelijk gebeuren gaat. Ja. Nou, het soort van processen word je verschrikkelijk lang. Ja, dat haakt ja, zulke processen worden je lang. En dan hebben we ook nog eens een wisselhoorn in Den Haag van een kabinet. Dat maakt het ook al je net dat het rappen gaat. Misschien maar nou wel een wisseling in Den Haag. Ja. Dat weten we net. Waar we nou wel mee wandelen binnen is om dat te verkennen met elkaar. En daar maar tempo op. Aan de andere kant hebben we echt nog een moosje ondernomen kregen vanuit NSC. Deze week dat het scholierenbootje tussen Vlieland en Skielge dat in de concessie komen moet. Ja. Nou, dat vind ik echt goed nice van de eilanden. Goed om werken. Ja, zeker. Ja, daar ben we wie is mij. Maar Ian uw Dokkum die daar uw belangrijk vertzinwürdig. Dus nee, dat excuses, ja, want dan krijg ik op mijn donder. Ja, nee, dat mag net. We begonnen al een beetje hoe die punten niet gek opnamen, want ik doe dat natuurlijk een beetje maar knipeeg. Ik hoop dat je dat begrepen. Maar ik wil er even een per uur pakken. Om de oren, die wolf, maar daar komen we aast nog eventjes op. Kimberlit Haptemoede Hoop, die maakt hem zwaar genoeg de bereikbaarheid in Friesland. Had je dat ik, die zwargen? Ja, zeker. Die zwargen had ik. Als wij zeggen dat de bregen in Friesland de meeste met een afslastbeperking nou zitten, ja, dan is dat geen goed nice. We gaan alles, iedereen had het zien en jet en ik mij lezen en mogelijk dat ik wel west hoe de breg bij Twellegeer. Ja, dat is gewoon een zwarg. Mensen willen daarover het warp is in twee stikken. We willen heel graag echt gewoon het vrachtverkeer op het wetter maar terug. De bruine vloot maar er terug hinnen. Mensen de bussen maar er doorheen. Dus wat was just
is mij us wetter in Friesland, maar ook met de bregen, is het wel kwetsbaar. En met die aflastbeperking die erop zitten, moeten we echt tempo maken om met vervanging aan de slag te gaan. Ja, want hoe die bregen in Twelling splitsen, die is dan 90 jaar oud. Die moet nou een vervanging te komen. Als je er nou heen wil, maar je 23 kilometer met de auto omrijden. Nou hebben we uw eigen wander even op paard gestuurd om te zien hoe dat nou libbert rondom die bregen. Ja. Even iermoeien. Heb je nog wat vertrouwen in deze bregen? Nee, anders kost het niet meer, toch? Nee, zeker niet. Het is al na 2 jaar in een heel. In deze bregen van de fietsers wel, ja. Maar dit duurt ongelooflijk lang. Nou, ik hoorde dat het tot 2029 zou duren of zo, dus ik denk dat het net zo vol wordt. Hoe zit dan in jouw eigen de toekomst eruit van deze bregen? Ja, nou, daar zijn wij al helemaal aan de gang. Maar ja, dat met ze daar verderop. Maar die zeggen dat net zo. Schande. Schande, deze schande. Het zie je wennen, wie het wel los. Maar ja, we moeten er elke dag heen, maar ja, ik weet net als het nog goed komt. Wij hebben een oestersoort last van. Allereer. Ik kan net naar Squallen worden gebracht bijvoorbeeld. Mijn ouders hebben eerst nog 4 jaar te fietsen, rijden. Ik weet niet lang waarom, moest door een pont. En als daar iets fout mee is, dan moest je helemaal omfietsen. En hoe je me dan omfietsen? Nou, helemaal over wat zijn en hommets. De meesten het leenbedrijf die het land hebben aan de andere kant. Ja, die moeten wel 20 keer op een dag maar eerst mee dan het scoorde. Nou, dan in het pak zetten worden op de karren. Hier al je heen. Nou, dat is net 1 wijn, dat is ik wel 3 of 4 gereden wijn. Ja, hoe moet dat? Maar je had er net een protest van verder? Nee, ik ben op een fiets. Dus, en je ging nooit een keer met de auto? Nee, want dan ging ik net los, toch? Nee. Nee, nou. Anne Gooske-Beter, je bent antropoloog. Kun je toch wel iets vertellen over hoe belangrijk die brikbaarheid is? Ah ja, ik zie vooral hier ook weer een soort discussie tussen stad en platteland ontstaan. Ik denk dat het thema ook wel een beetje is van gewoon dingen kunnen heel snel oppakt worden als de prioriteit maar heeg genoeg is. Als dit in een roemwaai van Amsterdam ziet, dan wie dat natuurlijk nooit zo lang sloemeren west. En toch nog heel gauw even die stroomkabel van Schier ertussen controle. Dat lijkt echt een plan dat dan 3 jaar lang het wordt, maar dan gaan ze wat meer om het eiland heen. Dat kan dan weer net. Dus dan moet er in één keer wel heel hut iets gebeuren. Nou ja, dat is natuurlijk bij bereikbaarheid op het platteland. Ik vind dat je action moet naar de mogelijkheden van de plattelanders. We willen alle dat die huizenkrapte een beetje oplost. Nou, er is meer ruimte op het platteland als in de stad. Dat is gewoon een feit. Maar investeer je daar dan ook op, hè? Dan maar stekzwaar je dat meest wel komen kan. Dus we weten notabene in een tijd waarin dat het heel makkelijk is om gewoon voor die werk 1 keer in de week naar de Ronestad te maken, maar de rest op afstand thuis te doen. Dus het kan nou. Dus ja. Wat kun je de meesten in zijn provincie of zijn gemeente als Zuidwest-Friesland, rondom Twellinge, maar ook rondom de Prinses Margriet Tunnel, wat kun je hem daar als provincie, wat kun je hem bieden, wat kun je hem dwan? Ja, nou feitelijk, hè, als we het even feitelijk deze kaas bekend, is de breg is van Driek. Ja. De dieke oorhinnen is van de gemeente. Dus het voeg van de provincie in de basis is eigenlijk geen voeg. Maar wij zijn wel belutsen, omdat wij echt steen van de brikbunds van Friesland. Dus wij jouw ex-type onder gemeenten die ik importeer binnen mij het Riek. En wij zeggen echt wel dat de mensen en het team van Rijkswettensteert echt alles op alles zetten om zo gauw als mogelijk met deze bregen onder slag te gaan. Maar ik ben het wel eens, ja, dezezelfde bregen die stikking gaat in Amsterdam, dan wordt het een heel oor verhaal. Maar dat jouwt dus echt de opdracht om daar druk op te zetten. En dat doen wij echt. En wij weten echt, ja, die tunnel die gaat stikken en al dat verkeer gaat over die Beediek. Ja, dat had die bregen net geholpen, hè, in die tijd. En ik denk dat dat het proces wel versneld had. Dus ja, kunnen we daar wat aan doen? Ja, in de basis, het onderhoud is net goed genoeg. Dan mat het Riek mij onder slag. Nou, Rijkswettensteert komt mijn oplossing, maar ik heb volslijn begrip voor de mensen die daar echt wijnen en zeggen, ja, maar ja, wij willen hoe die bregen en waarom duurt het zo lang? Maar net meer bij de voet op tafel slaan voor die mensen. Dat is echt een probleem. Ik denk dat wij dat echt wel doen. En dat zul je net altijd, maar de peteren die wij daar vieren binnen echt wel stevig. En wij willen dat echt. Maar zul ik even naar die bregen zelf, dat is een grut kunstwerk. Dat krijg je echt net van joet op morgen in één keer even kleer. Dat is echt het feit. Maar je hebt dit speelt al even. En de vorige minister van Infrastructuur en Wettensteert, die had wel in Twellinge West, dat weer Harbers, de Nijen, Barry Matlener, had ik nog net zien. Nee, dat is correct. Ik moet wel zeggen, de mensen van INW, daar ben ik verliezen hier nog mee in Friesland West. Dan ben we echt bij Twellinge West. Maar minister Matlener is hier net West. Ik ga hem wel uitnodigen om hier te zien, maar daar had er nog net op reageerd.
Onno de Wies oude week bij het strontdebat, om een heel oor onderwerp te gaan. Strontdebat wie oude Wensje. Officieel heette dat dan mestbeleid. Mestbeleid. Of ze hadden in Den Haag zelfs wel over dierlijke excretie, om ambtelijk taalgebruik te nemen. Wat houdt het al hierin? Neem je eens mee. Ja, we produceren te volle stront in Nederland. Ja. En dat lijkt het jeder meer te worden als minder. Ja. Dat komt, want de molkprijs is poer best op het Zuid. Dus de boeren die melken, trog. En dat smiet ik aardig wat yield op. Nog meer stront? Dat betekent meer stront. Hè, ik ben nou in het begin van het jaar, maitijd. Dus we nou ik volop stront uitrieden. En de derogatie speelt het nog heel iets. De derogatie, dat is dus de Europese taststemming om meer stront uit te rieden als het Europese gemiddelde. Dan die derogatie wordt opgebouwd. Dus dat betekent dat de boeren in de rind van dit kalenderjaar kennen ze heel iets minder goed haar stront kwijt. Ja, maar nou maken we dus, de boeren maar eigenlijk gewoon van minder stront. Dat is het gewoon kwad zijn. Toch? Zeker. Ja. En hoe gaat Femke Wiersma, de minister van Landbouw, dat oplossen? Nou, Femke Wiersma die benadert het wat anders. Die zei net van er is te volle stront. Die zei van er is te weinig mestplaatsingsruimte. Zo verwuddert ze dat. Dus zij wil dan graag voor de wat langere termijn dat die stront dan volle meer verwerken wordt. Onder andere in mestvergistingsinstallaties. Ja, daar ben ik plannen voor in Friesland. Maar net Elsenien is daar Lieke Wiersma. Zeker net als je daar vlak in de buurt weien. En voor de kwartere termijn was ze inzetten op een regeling om boeren om te moedigen om vrijwillig tijdelijk minder vee te houden. En dan zoen de boeren dan een vergunning verkrijgen. Ik zeg Anne Goortske, squat haar hollen bij het tijdelijk. Ja, ik vind dat net zo'n goed idee. Maar ik zeg het al hier op persoonlijke titel. Maar ik denk wel dat we al jaar op een hichte zijn dat het zo net al je lange kin. Maar die intensieve veeteelt. En als dan zei, nou, dan brengen we die kei of de rest van het vee eventjes ergens oors. Maar dan helpen we ze daarna weer op. Want dan is in één keer dus loon 2 keer zo grut worden. En dan kunnen we dat al je wel kwijt doen. Nee, ik zie dat net echt als een oplossing. Wat is het? Dit klinkt redelijk logisch, oftewel dat het redelijk onlogisch is. Dat had natuurlijk alles te maken met de zogenaamde rode lijn van de boer-burgerbeweging. Die zeggen van wat wij net accepteren zullen is dat boeren verplicht worden om op te houden of om keivat te doen. Dat willen ze absoluut net. Nee, dus dan zie je het in alle je oren oplossingen. Likas dat tijdelijk minder vee onhouden en Likas oplossingen meer stront verwerken. Zo willen ik naar Renewer, dat is dus het meidje van Keusdong uit stront. Daar zul je dus ik weer een pad van die stront die kwijt kennen. Ja, er zijn heel veel ideeën en plannen, maar zeker uiteindelijk is het nou Wossa dat het driegen dat het maar 9% toch het fosfaatplafond stekt. Dus we zitten er uiteindelijk niks meer op. En dan zitten er al 8 maanden of zo. De minister. Zeker. En ze maken het dus heel spannend. Want ze krijgt geregeld, wordt zich geconfronteerd met negatieve uitspraken van de Raad van State of van de rugbank. Ja, denk er om de Greenpeace-zaak. Of het negatieve advies van de Raad van State hoe de plan van Wiersma met de pasmelders. Ja, die pasmelders, ja. Want dat mag we natuurlijk ook uitlezen. Want de Raad van State had echt een beetje de vlier onvegen als het ware. Maar het plan van Femke Wiersma. Ja, de plattegeervetting is, ze moet gewoon naar huiswerk doen. Ja, want ze woe een planmaatje van die nemen de pasmelders. Dus dat daar woe ze een periode tijd voor nemen. Dus wat zijn pasmelders? Pasmelders, dat zijn boeren die geen gildige vergunning hebben, zonder dat ze er zelfs wat ontwaan kennen. Ze hadden eerder een nieuwe stal bouwt of ze haar uitbreiden. En op dat moment weer de spulregel van je kan dat gewoon melden bij de gemeente, dan is dat akkoord. En dan hoe je hem geen officiële vergunning. 2000 stuks in Nederland, 200 in Friesland en nog altijd maak je een oplossing voor deze gemeente. En dat wordt al jaren. Die worden er toch gek van, denk ik. Of net, Matthijs Vries? Dat zit in mijn portefeuille. Ja, daarom vreeg ik met jou. Ik wil dat vinkje er even bij. Maar ja, dat is. Regel je dat nou eens voor deze maar dat is wel van die mensen die in die situatie zitten. Zeg ik wel eens, het ligt wel op een oordossier wat we in Nederland hebben, wat ik al langjarig dwart. En daar zitten de mensen echt mee. En ik praat ook met een heel soort van deze pasmelders. En dat emotioneel ook een heel soort. Hè? Dus het is altijd in een bepaalde setting van wat gaat er gebeuren? Komt het wel goed, komt het net goed? En dat is gewoon net oké. Nee. Dus in het belang van deze mensen doen wij er alles om. We hadden nou gewoon een nieuw idee van minister Wiersma. Om te zien van, kunnen we dan tijdelijk met minder vee onderslag? Dus ik denk, en wij moeten eerst nog zien hoe dat precies zit en wat er van Friesland, wat dat dan budget van Friesland, dat moeten we zien. Maar er moet een totale aanpak komen. Hè? We hadden nou een ministeriële commissie, die moet ergens in april
Mat die mij echt een totaalpakket komen. En dus mogelijk is dit een van de dingen in dat totale pakket. Want we matten action, de matten geborgde aanpak komen. Dat is het wordt ervoor. En wij hebben ook vanuit de provincies hebben we ook een kopgroep. Daar zit ik dan in namens Friesland. Om te zien van wat kunnen we nou al je bij elkaar zetten. Om echt tot een gedegen oplossing te komen. Want we weten ook, herstel van natuur, dat maten we hem ook mee onder de slag. Het kan net zo wezen dat we zeggen, we doen één ding daaruit. Nee, we matten met een geborgde aanpak komen. En dat we zeggen, jongens, we gaan dit en dit al je doen. En dan gaat de natuur verbeteren. Dan kunnen we aan de slag met vergunningverlening. Dus daar matten we mee aan de slag. Daar zijn we heel druk mee aan de slag. Ik als provincie Friesland doen we ons huiswerk. Maar we wachten ook even al. Wat komt er nou in medio april vanuit de ministeriële commissie? De jouw ook input op als provincies. Want we nemen verantwoordelijkheid. Maar de basisverantwoordelijkheid leidt bij het Rijk. Ja, als het nou boer bist, stel als het Anne Goortske, dat bist net, maar Nee. hoe is dat vrolijk worden van dit antwoord? Nee, dat goed als dat krijgt zij dus van je kan wel gek worden. Ik denk dat oprecht ik echt barren ken. Als je zo lang in onwissens libbest, dit is dan wel weer wat meer op basis van wat ik onderzoek naar DNA. Naar die zwaargen in de agrarische sector op het mentale front. En dat is gewoon, dat is gigantisch. En dat is het al jaren al heel diep meer worden. Maar als dan weer juist van en er komt weer uitstel. En het is eigenlijk nog net wis. En ja, dat lezen wel plan, maar je hebt gewoon geen duidelijkheid. En als het dan gaat om je levensbehoud, je wil graag je beroep uitoefenen. En als dat net kan, dat kan ook een uitkomst wezen. Hè? Dat net meer kan. Maar dan moest wel de handvetten krijgen om ook daarna dat te werken. En dan moest die duidelijkheid ook hebben. En ik denk dat dat gewoon heel vaak aan de kantlijn wordt. En dat is wel iets wat ik me dan ook weer zwaar genomen had. Zodat ik denk, ja, dit gaat toch echt lebenskastje. Dat is wel oprecht dat ik dan met psychiaters uit het vakgebied praat. Dan zeggen ze toch wel van boeren voor jezelf je hun vaak maar het beroep wat ze uitoefenen. En als het is een wijze van Libië. Het is net gewoon een vak. En het is een familiebedrijf, daar leidt best wel wat druk op vaak. Dus als dan het bedrijf eindigt, dan kan het in het meest extreme geval ook het eind van de boer zelfs wezen. En dat is iets waar we wel echt bij schermatten. En ik denk het gaat nou heel vaak over die regelingen. En maar de bedreigingen zijn groot en reëel. Wat ik neemt oude week in de Tweede Kamer een generieke kwatting. Want als we toch een vast fosfaatplafond hinnen zitten, dan kan Europa zeggen van je moet alle boeren moeten gewoon zo'n procent, 8% vee inleveren. Dat is een bedreiging. En een orenbedreiging, een oormogelijk scenario, wat neemt toch een Kamerlid van de ChristenUnie, toch Pieter Grinwis, is een koordensanering. Ja. Die koordensanering is ik al een beetje aan de gang. Wat je op dit moment zegt, is dat de gruttere en de sterkere boeren, die dus eigen loon hebben en geen pachtloon en die wat meer loon hebben, ja, die horen het vol. En voor de Lietzere boeren, de Lietzere familiegezinsbedrijven, die je misschien graag gehoord worden zoen, ja, die krijg je dreig. We binden rond tafel. Ben je me klaar voor? Een bak mayonaise. Ja, daar ben je hem schrokken ervan, hè? Ja, wat is dit? Ja, je moet wat vaker naar het programma zien, maar weet je waar je hem binnen. Sibran Buma had contractverlenging gekregen. Hij bloedt, burgemeester van Ljouwert, de gemeente die jouw greenlocht voor de werkbeneming. Dat betekent dat Buma nog 6 hier trok het. De Vries, of Matthijs en Onno. Ja, ik zit Matthijs, maar Matthijs de Vries is er, sorry. Je ben je alle twee in Ljouwert. Ja. Is Buma een goede burgemeester voor je? Ja, wat mij onbelangrijk is het een hele goede burgemeester. Boppenslag. En blieft dat er bleef. Absoluut. Nou, het is een burgemeester op de fiets. Dat is denk ik altijd goed. Want dan ben je te benaderen, dan ben je te ontspreken. Dan weet je ik wel een beetje wat er libbert in de stad en omjouwing. En ja, en hij had heel duidelijk zijn de oude weken. Voor mij in Den Haag meer. Het is echt voor Friesland voor jou het keer. Ja, dit is dan positief nijs. We hier ik treurig nijs. Jo begoender al eventjes hoe het Marga Waanders van de Waardhoek. Maar het wat haar werkdeel is omdat ze ongeneeslijk ziek is. Onno, wat kiest op vertellen over Marga Waanders? Nou, in elk geval een bestuurder maar een soort ondervinding. Dit ik wel net benauwd weer om zin toch ik wel een lastig besluit te nemen. Maar ik een vrouw met gevoel voor humor en een vrouw die het warm is, die het goed leidt in de gemeente, dat ze wennen, dat ze burgemeester van wie ja dat er nou dit nijs komt, dat is natuurlijk een mokerslag en dat is verschrikkelijk. Ja, ik namens de Frieske Wieke sterkte Marga Waanders.
Anne Gorskies krijgt door de stroomkabel richting Schiermonnikoog. Er wie een drukke bijeenkomst van een week. Hast er iets van mij kregen, van die bijeenkomsten? Ja, ik hier toevallig lezen, kreeg ik een petitie teruggestuurd al. Dus dat wie natuurlijk, dat is al heel tijd gaande. En nou zeg ik juist er inderdaad, wat beelden we waarom. Dat ik wel beladen west had. Ja. En ik denk dat die zwaargen dan terug binnen. Ik vind het heel frappant dat je UNESCO Werelderfgoed onmerken, maar dan zo'n stroomkabel ergens onder heel belangrijk natuurgebied terug stekken worden. Ja, maar dat gaat nou eigenlijk rechtstreeks naar Schiermonnikoog en doen de trog. Ja. En maar ik er nog via Duitsland omheen. Het laatste kiezen en Ja. dan net voor het begrip Jode wat van Matthijs Vries. Hij zou ik naar de Eemshaven kennen, dat wordt het langer. Hè? Dat wie ik de stellingname. Ja, ik als deputaire van het waard heb ik daar gewoon grote zorgen over. Het waard is zo uniek. Het is UNESCO Werelderfgoed. Ja. Het is Natura 2000 gebied en het is dus Waardzee. Daar moeten we heel voorzichtig mee Hoe omgaan. ben ik zien eigenlijk? Ja, nou ja, ik vind dit wel heel ingewikkeld. We weten echt dat er een opjeft is, hè, dus dat is echt even wat het is. Maar ja, ik vind dit wel heel ingewikkeld. Ja, absoluut weer. In Duitsland heb je nou wisseling van de wacht. Komt een nieuw kabinet. Ik zou zeggen, als Nederland gaan op een nieuwe peteren en beziek je daar goede afspraken te maken. Want die alternatieve route gaat ongeveer los de steedsgrens van Nederland en Duitsland. Daarvan zei Nederland, de Nederlandse minister Sophie Hermans, die zei van de Duitsers die willen dat net. Nou, ik zou zeggen van praat maar ze. Ja, het is er wat tijd voor. De vraag uit Den Haag. Hallo, hier is weer de vraag uit Den Haag. Vandaag is het NL Doet. Alle vrijwilligers zoeken andere vrijwilligers om te gaan helpen, klussen, zorgen voor mensen, zorgen voor de omgeving. Wat doen jullie vandaag? Ja, toch helemaal vrijwilligerswerk, Matthijs Vries. Ja, het wel in het kader van NL Doet. Ik weet Gerre, mijn collega Abel Kooijster van de Medje in Hurgerriep bij Noorderbreedte. En daar hebben wij Dwanderwest in de tuin voor een dagbesteding voor mensen met dementie. Jong dementie. Dus dat is echt een hele pittige groep mensen. Die winnen zelf ook, dus dat is mooi. Dus dat hebben we van een beetje die, maar in totaliteit... Die oeren koen jou net schreeuwen? Nee, die schreeuwen wij net. Nee, helder. Maar in totaliteit is het vrijwilligerswerk wel wat voorbij. Ik weet er altijd wel heel actief, maar dat is nou wel wat voorbij. Ja. Is het net te combineren? Nou, nee. Nee. Onno? Ik dacht wel wat bij het EBLT, Europese Bureau voor Lietse Talen. Dat is vrijwillig. Ja, Anne Goortske? Ja, ik zit ik krijg in de auto nog snel de laatste dingetjes van de PM'er, de dorpskrant van P.S. Mollegat. De PM'er. Ja, de PM'er. En dat is 4 keer in het jaar komen wij uit. En we zitten nu weer voor de deadline, dus we moeten al nog heel het laatste interviews en de advertenties en zo met al je doen. Dus dat is nog dat is wel heel leuk. papieren... Ja, dat is echt nog een papier. En het is echt een ouderwets. glossy. Ja, nee, het is helemaal niet Nee? ouderwets. Nee, het is super hip. En daar zit dan wel de primeur in. Ja, daar zit echt, daar komen alle primeuren in. Daar zitten alle primeurs in. De primeuren van de PM'er, ja. En zit er ook Fries in de PM'er? Jazeker. Ja, wist wat ik zei. Ja, goed, hè? Ja, nee, maar dit is wel inderdaad, dat vind ik dus ook een heel wichtig ding. We gaan een heel soort inwoners van Boeten-Friesland in Peers Moddergat in Tusken wenjen. Maar dit is een goede entree, vind ik. Ze kunnen dan een QR-code scannen en dan vinden ze de Hollandstalige oers. Dat is heel dus modern. wij zijn heel hip, ja? En een podcast zit erin. Ja, dit is echt net niks. Ja. Die PM'er. De PM'er kind van Omroep Roer. Ja, toch? Ja. We zullen het hebben over de Wolf. Er wie tiens een commissiegeerkomst instelling werden voor de Wolf. Maar liefst 18 insprekers Onno en daar wie is erbij. Hoe ging het? Het wie volle bak. Lang net alle mensen konden zitten. Dus er waren wel een paar 100 mensen in de hal van het gemeentehuis van Jesterwoorde. En soort mensen ik uit de agrarische sector. Die benauwd binnen van haar bisten. Die ik al hier onvallen van de Wolf mijn haar. Ja. En de sfeer in de instelling hoe dit onderwerp is het oude hier echt verloren. Want de oude man binnen al liekevolle bisten deermaken als in heel 2024. Ja. En ja, de meesten krijgen echt het gevoel van blinders. Er moet wat gebeuren. En ze eerst keer eens met z'n worden ik dat haar een gemeentebestuur dat docht. Nou, en dat gemeentebestuur hier al op de maas van die commissiegeerkomsten hier zijn oorstandpunt innam. Waarbij ze zeggen van wij willen graag dat we handelen kennen, dat we actief beheren kennen. En daarbij willen ze geen optie uitsluiten. En een van de opties die daarbij neemt wordt, is uitzitten. Ja, Matthijs de Vries, je bent toevallig geweest. Ik verantwoordelijk hiervoor. In elk geval, je had in de portefeuille. Ja. Je had die geerkomst online pensioen. Ja. Wat voel je op?
Nou, een aantal van de insprekers die Wim wel met mij bekend. Ik haak mij een soort van die mensen al om tafel zitten. Ik vond het wel een hele keurige bijeenkomst. De emoties in dit debat rennen heeg op en ik vond het heel netjes. Maar ja, eigenlijk willen alle insprekers hier eigenlijk dezelfde oproep. Wij vielen u net veilig. Wij hadden het gevoel van, kunnen wij nog wel uw bernboeten litten? Kunnen wij nog wel jongens terug het bos? Ken ik nog wel met de hoen los? En wat doet die oerhiet nou? Nou zit heel stelling bij de van je naar de Jen. Wat kun je nou vertellen aan die mensen? Wat kun je van het wan? Ja, nou ja, ik vind wel, ik de burgemeester van Oost-Stellingwerf hier het eerlijke verhaal. Op dit moment is de wettelijke romte om wat te dwan minimaal. En wij hadden het vroeg als provincie. Wij binnen direct druk met wanden. Ik zit echt met de staatssecretaris om tafel als namens de 12 provincies om met hem te praten om te komen tot een beleid. Als 12 provincies komen we echt einde deze maand mijn nijbeleid. Dat past echt bij het beleid van de staatssecretaris. Je het nog wel in als 12 provincies? Mijn indruk. We hadden daar een heel soort dingen verdienen de oude Roene Wieken. Ik had er alle vertrouwen in dat slag het. Van het probleemwolven zit er dan niet in? Je had er nog even wachten. Ik begreep dat ik net alles deze keer op dit moment. Maar ik begreep die onrust heel erg goed. En als het aan de provincie leidt en aan dit college leidt, gaan we beheren. Alleen wat houdt het specifiek in, beheren? Nou ja, beheren kun je het laatste stukje van het beheer, dan hebben we het afschot. Ja. Maar het eerste, oorzitten. Dat kan. Ja. Maar van die tijd hebben we nog een aantal orenzaken. Verjagen. Eigenlijk met zo'n wolf. Steriliseren misschien? Die keer een heel soort zaken kun je opnemen. Wat het eigenlijk is, die wolf, die maakt schuwwerzen van mensen. Nou, we zeggen gewoon in dit gebied dat die wolf en die mensen te dicht op elkaar leven, met elkaar. Ja, en daar moeten we dus gewoon mee aan de slag. Dus beheren is gewoon noodzakelijk. En als dat afschot is, ja, dan is dat echt afschot wat u zo onbelangrijk als provincie Friesland. Alleen Safir ben we nog net. Het verdrag van Bern is onpast. Hè? Dus de status van de wolf gaat omleeg. Maar dan moet het nog tot de Europese Commissie. Als je het mooi nou nog net. Nee, absoluut net. En dat zal... en dan steeds mensen, ja, maar op basis van artikel 16 van de Habitatrichtlijn zou het nou wel kunnen. Ja. Even heel specifiek, maar de meeste mensen vertelden dat ik als inspreker. Dus mensen zitten goed in de materie. Dus dan is dit ook wel helder. Maar dat betekent ik. Ja, en het is een hele vreemde opmerking. Maar er moet een gunstige staat van instandhouding wezen van de wolf in Nederland voordat je beheren kunnen. Ja, maar die gunstige staat van instandhouding van de wolf, die kan je net alleen nog Nederland beschermen. Want het is een Europees probleem. Ja. In Nieder-Sachsen, dat is hier net zo via wij, Grut Bundesland in Duitsland. Ja. Daar gaan ze maar juist 400 wolven. Van de wolf is Nieder-Sachsen en Noord-Nederland, Greensland, Drenthe, Friesland, is in een gebied. Daar komen uw wolven Hoe doet het daar in Duitsland? Maar ze daar wel afzitten? Daar speelt het probleem zeker al een Irostolf tredje. Sa utentroch wordt er een Auskotvergunning jong. Nota bene toch een minister van de Groenen. Dus dat is wel opmerkelijk. Alleen dat die Auskotvergunning is wel met hele strange betingsten. Maar alleen nog maar als er een paar keer een onval plakvoen had. En dan is dat tijdelijk. Net toch een plaatselijke jager. Maar toch een specialisaire jager. En die Auskotvergunningen die ze utentroch jong worden. Die worden ik hield iets weer onvochten. En vaak ik weer vernetigen toch de ruchter. Ik moet er even bij sissen dat deze informatie heb ik dankzij mijn vrouw, Rosa Laptander, die is antropologe en verboen om een onderzoek van de Universiteit van Hamburg naar de verhouding tussen mens en wolf. Want het is in Duitsland is het spannend en een groot thema. Nou, je ziet hier toevallig nog een antropoloog aan tafel. Ja, wat is hoe de relatie tussen een wolf en een meesk? Nou, dit is hier echt totaal net in specialiseren. Maar het is wel heel nieuwsgierig natuurlijk. En het is wel iets wat eeuw en oud is. Hè? Dat fenomeen van de meesk en de wolf. Er ben ik wel boekenoeskreun natuurlijk binnen Nederland. Dat er echt zo'n deskundige was. Maar ja, ik meng me hier net in. Ik vind het heel ingewikkeld. Oh ja? Waarom vind je dat ingewikkeld? Ja, ik kan me echt voorstellen. Wij ik een liedshondje thuis. Nou, dat Willem opfretten worden zo een boze wolf. Ja, Willem. Nee, is toevallig Willem. Oh, nou ja, het is een heel leuk hondje, hè? Maar nee, dat is natuurlijk verschrikkelijk beeld. Maar aan de andere kant denk je, ja, dat is dan steeds maar zodra het in my backyard is. Safir is het leuk ik nog net. Hij komt wel dichterbij. Nee, maar de goudjakhals dan wel weer. Maar ja, je wil natuurlijk net dat je vee opfretten wordt erom bist.
ik vind het heel moeilijk. Nee, dat is in natuurlijk Nieder-Saxen herinnerde ik Wolvens Udentrog op een zeediek. Bij Koekshaven ben ik al signaleren. Ja, dus, wachten. Nou, binnen de oormeningen natuurlijk. Waaronder bij een wethouder van GroenLinks, Gerben But, in de gemeente Eerstellingwerf, die zich opstapt. Hij zei het, dat is voor mij een stap die indruist tegen de overtuiging hoe we ons tot elkaar verhouden. En dan had hij het over de optie van afzitten. Wat vind je, Matthijs Vries? Is het logisch dat hij opstapt? Nou, daar ging ik net over, want het is het college van Oostelling-Werf en daar bemoei ik mij in die zin net mee. Nee, ik ga een hele noffelijke gearworking hoor mijn collega But, want ik hou hem ook op orendossiers, hou wij gearwerken. En dat is heel mooi, dat wie echt heel goed. Het is heel spietig dat er opstapt. Dat is een stellingname die hij doet. En hoe dat verder verrint in het college van Oostelling-Werf, ja, daar had ik mij net mee te bemoeien. Nee. Onno? Nee, wat mij wel opvoelt, Aronatiers die in Eerstellingwerf, dat van alle insprekers, dat we in allereerst is maar mensen die het heel graag van de wolf afwollen. En ik had door wel de natuur- en milieuorganisaties, had ik mist. En die natuur- en milieuorganisaties hadden natuurlijk ik zijn op het moment dat de eerste wolven hier opdoekten in Friesland. Van ja, het beest is kuw en het bloed in een bos, komt net te dichtbij. En dat is dus heel bot verhoren. En het is natuurlijk wel heel spannend om te zien van is het überhaupt mogelijk hier in Friesland, in de Drents-Friese Wold, dat er soms wat ontstaat als een situatie waarin meesk en wolf wel een beetje op afstand van elkaar bij elkaar in de buurt wij kennen. Ja. Maar ook dan verschil ik hier Duitse scenario's waarbij er een afschotvergunning onvregen wordt en waarbij dan natuur- en milieuorganisaties naar de rechter stappen. Dat hebben ik zien in het dossier van de Diamond, de damherten bij Oranje-Rood. Ja. Dus ik denk dat we voorlopig nog lang net van dit probleem af binnen. Jo, ging ik naar Finland in kwarten om op werk bezitten. Ik had ooit deze vraag gesteld onder commissaris snoepreisje. Nee, zeker net. Oh, die werd ik heel leuk op mij toen ik dat zei. Ja, nou, ik dus ook. Ja, ik want dit is gewoon werk. Een grapje. Ja, dat weet ik. Ja, nee, ik ben net leuk. Oh. Nee, allereerst, wij doen ook met de 4 gemeenten uit de Zuidoost-Friesland en de provincie zitten wij nou ook met regelmaat bij elkaar. En de optie is echt van, laten we ook nou eens met elkaar naar Nieder-Saxen gaan om daar te zien. Dus dat is ook een optie. Maar begin april ging ik naar Finland. Te ik mijn ministerie van LVVM. En nog een paar oren deputeren om daar echt te praten over wat door zij daar met de wolf. Want daar is de wolf. En we zullen mij verskaten om mensen daar praten over wat de mogelijkheden binnen van Friesland, van Nederland. Dus ja, dat is echt een opdracht voor u. Na je weekend ben wij in Brussel. Ging ik mijn Bargenwaster ging ik op pad om met een aantal Europarlementariërs om de tafel te gaan. Echt hoe dit onderwerp. Weer een snoepreisje. Nee, weer net een snoepreisje. Ik werk gewoon werk. En dat doen we omdat wij, en dat wil ik wel benemen. Ja. Het gaat wel om maatschappelijke onrust. Ja. En ik vind het is aan onze stand verplicht om daarmee onder slag te gaan. En het eerlijke verhaal te vertellen. Beheer is op dit moment net mogelijk, maar wij matten er alles aan om die rondte te krijgen. Want we willen net naar een rechter stappen dat een rechter zei, ja maar meneer De Vries, jou weet er zelf ook wel, dit kind al je net. Dat willen we net, dus we willen goed onderbouwd dit dossier verder brengen. Tuurlijk. We gaan over naar een weekend. Anne Goortske, wat is het dan dit weekend? Ik ben jeetje snij. Dus ik je mijn jeetje vieren. Maar ja, dankjewel. Ik ga nou dadelijk ik nou jeetje feest van mijn kwam. Dus het is een rustig, maar feestje-achtig weekend. Dat is ook wel fijn. Onno? Nou, Anne Goortske vanuit de Lokwijnske alvast. Roelof de Vries, ik vanuit de Lokwijnske. Wat nou is. Lokwijnske. Ja, dankjewel. Jenter de Gier nog wat ik. Nee, complimenten. Dankjewel. Ja, heel goed. Maar dat is even nog tekst, Onno. Wat die weekend? Ik denk morgen eens even Utrecht, snijn komen de band te eten. Gezellig. Thijs Vries. Ja, morgen met die het uitdrukking van het eerste jeugdlip. Natuurlijk weer een hichtepunt. Hoe Hieter of zij? Ja, Hidde van Dam. Ja, prachtig. Snijn, de preek van de leek in Oudeheer. Toch commissaris van de Koning, de heer Brok. Dus daar ben ik bij aanwezig. Echt mooi. Nog wat stikken lezen en mogelijk nog even... Sjen dat we 3 puntjes pakken met Cambuur. Volendam Cambuur, de kreker van de KKD, de nummer 1 en de nummer 2. Volendam Cambuur. Matthijs Vries, Onno Valkenaar en Anne Goortske Breton. Dank voor je komst. Hoop dat je nog eens een keer komen willen. Dit weer de Frieske Wieken. Volgende week is weer een nieuwe Frieske Wieken. Tot dan. Hoi.